Ik hou van Vlaanderen, mijn vaderland. Ik heb aan Vlaanderen mijn hart verpand. Ik hou van zijn stranden, van zijn velden en zijn wijn. Ik hou van zijn meisjes, lief als bloempjes in de mei. Vlaanderen, ik mis je zo. Vlaanderen, ik mis je zo. Dank u, Wendy. Dank u. En wat speel jij fantastisch harp, meneertje Stok. Dank u wel. Ach, een harp is als een vrouw. Eens je ze goed gestemd hebt, kun je er van alles op spelen. Maar wat mij zo enorm getroffen heeft, is dat de kapitein zich zo kwetsbaar kan opstellen en zo spontaan kan wenen. Och, pak mijn schappie. Boah, dat kan ik ook. Kijk, als groot acteur heb ik daar geen enkel probleem mee. Ook al staan al die camera's op mij gericht. En weet ik verdomd goed dat er nu miljoenen ogen naar mij kijken. Toch kan ik hier en nu probleemloos in huilen uitbarsten. Welke camera's? Chen, camera's. Hemel! Waar is de kapitein? Hij is verdwenen. Geen paniek, Wendy. De kapitein is gewoon op zoek naar een camera. Maar Don Helder is toch al enige tijd overleden? Haha, ik heb de camera gevonden, jongens. Oh my god! Oké, okay, genoeg gelachen. Terug naar het wenen. Zoals ik al zei, ben ik daar heel sterk in. Denk ik dat wat traantjes betreft de kapitein beter zijn manneke kan staan. O ja? Jawel, meneer Stok. Welkom op het wereldkampioenschap Wenen voor Mannen. Net aan mijn linkerzijde de uitdager, meneer Stok, 53 kilo. En aan mijn rechterzijde de kampioen van Erpvelde. Allee, kapiteintje, nog 13 seconden. Nog 5 seconden. 4 seconden. 3, 2, 1. Stop! Wel, kapitein, ik geloof dat dit een duidelijke overwinning is van... Inderdaad, de natste zakdoek. Heeft gewonnen. De winnaar met de onbetwistbare natste zakdoek is kapitein Wally. Hier, meneer Stok, een zakdoek alstublieft. Mama. Mama, ik heb de natste van de hele wereld. Mama, de natste van de hele wereld. Laat ons samen maar varen. En meneer Stok speelt de snaren. Want in ons schip is het altijd fijn om met Wendy te zijn. Mama, jij hebt de natste van de hele wereld. Mama, wil bij jou zijn. Je bent zo altijd maar zo lief.